Goeiemiddag, meisken. Je kennen nou harkje naar een reportage. Dit is nieuwe maaiwerker Paul Jambers, ik wel bekend van de Vlaamse televisie, maar nu is hij bij Omroep Friesland Radio bedaren. Dit Paul Jambers maakt het op het eiland Skilge. En het gaat naar aanleiding van de onmenselijke slachting van die leve harten daar. Harkje naar deze ongrijpende documentaire. Goedemiddag. U hoort het al aan de geluiden om mij heen. Het is in het woud van het eiland Terschelling waar ik nu rondloop. Ik loop door het woud, want ik ben op zoek naar de herten. Herten die zo vreselijk worden gemarteld door de regering. En ze willen ze doodschieten. En heel veel mensen die zijn daarop tegen. Zo, hé, wat zie ik daar? Ik zie daar een heel leuk klein meisje met een heel kort rokje aan. Dag lief meisje. Dag lief meisje. Hallo. Wie ben jij? Ik ben Reet Boeske. Zo. En wat doe jij hier helemaal alleen in het woud? Oh, ik breng lekker eten wat ik in mijn mandje aan naar mijn beppeta. Zo, je gaat naar je oma toe. Ja, ik ga van alles bij me. Lekkere stokbollen en breien, Frieske roggebreien. Ja. En ik hou lekker dingetjes, een droge was zit erin. Ja. En een spekpankoeken. Ja. En er zit van Aldi en een Lidl hier lekkere cake. Beppers cake, maar dat maakt het Beppers zelf net meer. Dus er zit Beppers cake zit in het mandje, maar lekker. En dan kun je ze zelf bakken nog. Ja. Nou, en er zit boerenboter zit erin. Dat vindt Beppe extra lekker op het breien. En dan vindt ze alle dingen vindt ze zo lekker. Want dat vertel ik dan de hele tijd. Dus, daarom. En een flesje wien, vanzelfs, ja. Oh, ja, dus je hebt ook een flesje wijn in je mandje. Ja, dat is heel lekker voor Pepe. Ik heb eigenlijk wel een beetje dorst. Nou. Mag ik wel een slokje van je wijn? Nou, nee, maar ik ga nog volle meer in het mand zitten. Alles ga ik nog net nemen. Dus ik zit er nog in wat extra lekker is. Dat vindt Pepe extra lekker. Ze vindt hagelslag lekker, maar dan moet het wel van fans wezen, want dat is de echte. Want die komt dan uit de loft, komt die voor maar de luisteraars, die weten en dan niet. is er nog volle lekker. En drop vindt ze echt zo lekker. En sterke mosterd vindt ze echt lekker. Dus dat is zeg meisje, lekker met erbij. En dan hebben we nog volle meer. En beschuit zit erin. Geef mij een slokje van die wijn. Nee, nou. Geef mij godverdomme een slokje van die wijn. Nee, dit wijn. Godverdomme, geef hier die wijn. Nee, is van Beppe. Godverdomme. Ga weg. Zo, die fles heb ik te pakken. Gelukkig ook een Zwitserse zakmes bij me. Dus we maken hem even lekker open. Zo, dat is altijd lekker, zo in de natuur een beetje drinken. Willem Kloos die zei al, ja, wat zei die ongeveer? Ik weet het niet meer. Goed, en wat zien we daar in de verte? Kom maar te vast hier, hoor. Het is een beetje slim. Ja, ik zie hem daar op een open plek. Het is geloof ik Klaas Jansma. Oh, goedemiddag, meneer Jansma. Goeie. U bent hier een beetje aan het schieten, hoor. Oh, je bent Jambers. Ik ben Jambers. Jambers, dat is mooi, dat is prachtig, dat is geweldig al, ja. Oh, dank u wel. Meneer Jansma.
Wat bent je hier allemaal aan het doen eigenlijk? Ik ga opdracht krijgen als bekende Fries. Ik zie al die harten, die help ik naar de orenbrood. Ja, ik ben al lekker weg nog. Dus u bent de herten aan het doodschieten. Ik zit al die harten al dat het jet bij de wiel staan. Zei je dat wordt goed, dat is prachtig. Je kunt ze echt net meenemen op een scootje. En ze ben hierheen en zwammen. Ik weet het echt net al eer. Maar, meneer Jansma, vindt u dat niet eigenlijk zielig voor die dieren? Nee. Bent u eigenlijk niet een vreselijk monster? Nee, ik ben geen monster. Ik ben geen monster. Het is die dieren, want je mag ze dieren nemen, maar eens wat inhouden had. En ze niet nu wat dingen op elkaar. Prachtige beesten. Nou, ze hebben nu weer van die antennes op mijn kop. Je had er niet aan. Ik zou zeggen, futter mij weer, tel zitten. Maar meneer, is dat wel overeenkomstig met uw christelijke geloof? Nee, maar dat zet ik gewoon even aan de kant. Dat kan net door, nou. Maar jaag niet op zondag, denk ik. Nee, dat doe ik net gewoon. Op snijden, dan loop ik thuis en dan eet ik lekker hard. Nou, ik vind het wel vreselijk. En hoeveel herten heeft hij nu al verschald? Nou, bij elkaar, moet ik zeggen, het wienrak van die kant komt. En dan gaan we in een dubbele axel. En hoeveel herten zijn er eigenlijk? Er binnen 14 harten en we zijn op ziekte, nee. Maar ze moeten al je deur. Ik zie geloof ik daar toch weer een lopen. Ziet u hem ook? Oh ja. Oh god, ik zal snel. Hier, trap, erin. Oh, oh ja. Dat dan arme dieren. Ja, ik hou hem. Ja. Maar wat zie ik daar? Oh, Boven de bomen. hier. Wat is dat? Wat is dat voor iets? Dat is hier een scootje. Het is geloof ik denk dat het is volgens mij een UFO. Het is een UFO. En wat komt er heen? Hé, wat gebeurt er nu? Komt een grote ster. Oeh, ik ben er een beetje bijgekomen. Maar ik zie daar Klaas Jansma liggen. Met een heel klein rond gaatje in zijn voorhoofd. Ik geloof dat hij getroffen is door de UFO. En dan zie ik alle herten. Die verzamelen zich op de open plek. En de UFO, die haalt ze allemaal naar boven. Met een beamertruck. En daar verdwijnen de herten één voor één in de UFO. En ze zijn gered.